Dit is de podcast van Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Hier word ik weer een gast onder de tafel vanuit het café van Omroep Friesland. Hij neemt zichzelf liedjeskroer en troubadour. Drok? Nou ja, het Oormanenskoft hebben we het aardig druk gehad. Hè? Maar daarna je voorstelling voor zelfs. En ja, daar hebben we ze tegen op tarret. En daar heb ik wel mooi wat tijd in stutsen. Ja. Hoe lang heb je daarmee ondergang geweest eigenlijk om zo'n hele voorstelling te schreeuwen? Nou, we zijn ermee begonnen in de tijd dat het optreden stil kwam te vallen. En de reden daarvan die is elke keer wel bekend, denk ik. En toen kwam het al even wat stil te lezen. En dat weer dus in zo'n beetje begin 2020. Ja. En ja, we willen wel graag weer wat doen. Maar dan moest echt even wat doen. We zeiden van, dat kunnen we de komende tijd maar uit de voeten. En ik hier altijd al heel graag wat theaterliedjes jongen wil. Nou, Jelle is een geweldige muzikant, piano en dat soort dingen. Dus we zijn daar doorgeweest. Jelle had een mooie ruimte thuis om waar we oefenen konden. En zo ben we eens begonnen. En stukje bij beetje hebben we dat iedere keer wat uitbreid. En daar waren we een oorlier hebben we daar een voorstelling van maken. Ja. Hoe gaat dat? Punten en komma's en een zin hier en een zin daar? Of ja, nou ja, zo we hier wat bestaande liedjes uit de kleinkunst, zeg maar. En daar is nou eerst wat mee ondergang. En toen kwamen we erachter, ja, we zijn echt wel Friestalig. Dus we zijn gewoon denken, misschien wel oorzet in het Fries. Dat hebben ik dingen. Nou, Skoflin hebben we hier al eens een keer bij die West in die neushoorn met Troch de Wien van Stef Bos. Nou, we hadden nog een paar oren oorzet in het Fries. En we hadden ook uiteraard wat klassiekers, zeggen we dan, van uzelf, de Tusken Tro. En zo hebben we een mooi programma van zo'n 2 keer 45, 50 minuten gebouwd. Ja, doe je die oorzetting helemaal zelf? Die oorzetting die doe ik zelf, ja. En welke zei punten, komma, worden verschoven? Ja, of valt het wat daar? Ja, nou ja, je moet ermee beginnen. En dan eerst zet je gewoon domwij oer. Maar ja, vanuit het Hollands naar het Fries oer zetten, dat gaat net altijd samen. En dan kist beginnen te schaven en punten en komma's. Het moet mooi rennen, het moet riemen, maar het moet ook recht doen aan het origineel verzels. Ja. En dat is soms een heel gepiel en soms dan slaagt het ook wonderbaarlijk heel vlot. En daar hebben we volgens mij een paar hele mooie oorzettingen maken. Nou ja, en dan gaat Jelle met de muziek ondergang en dan maken ze er zo op die manier ook die eigen ding van. Melle en Jelle, hoe lang bestaat het duo eigenlijk al? Nou, daar kwamen wij eens een beetje achter door ondergang weer en hier heeft zingen. Jelle is een neef van mij. Wij kennen elkaar dus al heel lang. Maar wij spelen heel, vroeger hadden we wel eens together wat dingen, maar wij spelen nooit eigenlijk together. En toen ik mijn cd ondergang weer in 2012. Toen, ik wist dat Jelle goed basgitaar speelde, toetsen. Toen zei ik van, nou is het wat om mij te doen. Hè? We wilden dat een beetje breder meidje als de eerste cd. Ja, Jelle is een goede muzikant. En dat klikte hartstikke mooi. Nou, ik wie een prot alleen nog met mijn gitaar op een paard. En ik zei zo altijd, ik zong beter als ik speel je. Dat Jelle die vulde dat heel mooi in met zijn basloopjes. En we zeiden, nou, dan kunnen we together wel dingen doen. En dat klikt hartstikke mooi. En zo ben we wel heel wat keren op een paard west. Dus wie zei ze nou eigenlijk maar dat het een zingenjährig jubileum van Mel en Jelle is. Ja. En die cd, dat wie morgen zeker? Dat wie morgen, ja. En die eerste, welke wie er? Dat weer Cels. Dat is die waar het dorp op staat. Ja. Ja. Mijn oren worden nog bijvoorbeeld juist naar de vaststelling die er ook op, dat heet Safir trouwens. Ja, Safir. Iedereen al hier een protte verloren in hoe toen mij die muziek omgeest en was eigenlijk het verhaal was vertellen was. Qua nummers zit het wel wat in dezelfde sfeer. Hè? Ja, qua nummers wel wat in dezelfde sfeer. Ik ga altijd al een liefhebber van de kleinkunst West. Dat hier als lidsjonkje al, platen van Toon Hermans en Wim Sonneveld. En dat vond ik prachtig mooi. En dat zong ik dan op mezelf. Zelfs wat mij en dat soort dingen. Dus, en de zangjes die ik schreeuw, de liedjes die ik schreeuw, ja, ik neem ze altijd hartzangjes met humor. Er zit eigenlijk wel wat serieuzere vestjes tussen. Maar ik beziek je altijd wat humor erin te krijgen en een verhaaltje te vertellen in zo'n vestje. En dat is van de jaren. Ja, die stijl heb ik me wel wat eigen maken en die is ook wel wat bleun zat er weer. Maar nou toch dus een orennummers verzeld en het oorzetten. Ja, dan kreeg je wel. Dit is echt wel weer oors als dat we gewoon wij jaren met de gitaar en de bas op een paard binnen. Ja, dat leuk ik, ja. We beginnen weer weinig op praten, zeker de hele vaststelling wat er nog te wachten zit. Eerst en hoe die maat Jelle, ja, dat is een echte muzikant in dat opzicht. Ja. Pielen met akkoorden en dingen uitziek. Ja, absoluut. Ja, hij had een klassieke opleiding gehad, het Sjerkwargel. Had 12 jaar wargelles gehad, dus hij kende toetsen wel uit elkaar, laat ik het zo maar zeggen. En hij had een elektronische of een elektrische piano en daar is er goed op thuis. Hij kan goed spelen en hij is heel creatief. En ik dus in die begeleiding van die liedjes, daar kan er echt wat bijzonders van meidje, of in die zin ook vooral wat eigens van meidje.
dat het Melle en Jelle is, om zeg maar te zeggen. Melle en Jelle, ja. Ja. Het Dat was mogelijk, net? Dat de naam zou worden, moest er net. Nou ja, dat leidt wel een beetje voor de hand, omdat mijn naam Melle en zijn naam Jelle is. Ja, de ontkomst er had Nee, gewoon, hè? en Nick en Simon ben ik een heel eind kwam, dus we zijn nou dan door Melle en Jelle. Ja, ja, dat bekt ik wel. Ja. Nou ja, voor mensen, de komst er zelf ook al een beetje op. Dat rare pandemie. Ja, Verhaal natuurlijk, een hele rare periode. Zeker wat betreft optredens en de zaal en alles lijst stil. Maar dat hield dus via Mac. Maar ben je ondertussen dus wel de maanden west mij het ontwikkeling van deze voorstelling? ja, dan ben we hier mee begonnen. Ja. En wij hier, want wij ben heus net alle weken op een paard, maar wij hier toch een stuk of 15, tussen de 15 en de 20 optredens in die hele periode dit voortvoeren. Ja, en dan kist als muzikant even helemaal niks. En heel eigenaardig schreeuwen we op dat stuit. Ik net zo goed. Het is weer inderdaad een hele rare periode. En doet ik mij het idee kwam van zullen we dat doen. En Jelle mij het idee van jongen, daar ga ik zin aan. En daar beginnen we mee. Dan doen we wat in de muziek. Ja, toen hebben we dit eigenlijk, zo staren gewoon als een soort project, had hem dat wat ontwikkelen. Ja, en van hier komt het horen. Hè? En van het ene komt het horen. Ja. Ja. Want de première komt er aan. Grazer Pain, zeggen we dan op je woord. Ja. De première zullen we straks ook nog wel een paar keer nog even benadrukken. Waar en hoe let en dat soort zaken. Eerst maar even naar het eerste nummer van verdraaien. Suzanne Vega. Ja. Waarom? Ja, waarom? Nou, daar ga ik even naar zitten te denken. Zo, de muziek van de jaren 80, hè, nou, wie skellen net zo heel volle, dus de muziek van de jaren 80, die kennen we beiden nou wel. En dat is heel eigenaardig, maar uit die periode, dat bleef het beste bij. En Suzanne Vega werd toen eigenlijk wel iets wat er heel, wel wat bijzonder was in die tijd. Er was een heel soort muziek, vooral met een protte synthesizer en zo, dat weer toen heel lang in de mode. En Suzanne Vega, dat weer gewoon rustig, echt een beetje singer-songwriter. En dat spreekt me altijd aan. En toen ik even nadenken mocht over een paar nummers die te draaid worden, toen dacht ik van ja, die jat erbij. Want dat had me toch wel een beetje geïnspireerd om zelf ermee aan de gang te gaan. De ultieme singer-songwriter is natuurlijk een Bob Dylan. Had je daar hetzelfde gevoel bij? Of zit u wat meer toch in die orenvestjes à la Suzanne Vega? Ja. Bob Dylan. Ik neem maar aan naam, ja, nee, dat had ik net zo bot dat ik nog steeds van, daar ben ik bot inspireren of zo. Nee. Meer richting kleinkunst. Ja. Dat is Suzanne Vega had ik wel wat kleinkunstachtig natuurlijk. Ja, ben liedse liedjes, zeggen we dan ook wel eens. Maar dat vond ik van haar ook heel mooi. En dat Marlene aan de Wal, dat is, vind ik mooi. Mooie melodie en de zang is op een bepaalde manier, vind ik mooi. Ja. Hartstikke mooi. We gaan terug met muziek van een man die mij... Tenminste, het verbaasde me net dat hij in het list is hier, Wim Sonneveld. Ja, Wim Sonneveld, ja. We draaien straks ook nog een nummer die het zelf vertolkt had, het dorp. Maar we beginnen in dit geval met burgemeester Beekmanlaan. Waarom dit versje? Nou, dit versje, dit koer ik heel nog net van hem. En ik koer echt wel wat versjes van Wim Sonneveld. Zoals ik zei, ik weet er al jarenlang. Maar dit koer ik eens net. En heel toevallig kwam ik hier een keer aan. Ik kwam op een snede morgen uit Sjerkenwij. En hier kwam er op Friesland ervoor. En toen waren dit draait, bij Douwe. En dat vond ik zo mooi. Je kent ze in het Wurg het samen even opziekje. En ik hier het liedje nooit jet. En... ik ben wel wat een melancholicus in gewoon opzichten. Dus een beetje hoe vroeger en hoe het West had en hoe het nou wordt. En daar komt naar bij dat jet over een buurt die sloopt wordt. Nou, ik zit zelf werk ik bij een woningbouwcorporatie. Dus dat had er wel wat connectie mee. En daar zeg ik wel wat in. Omdat ik vaak met mensen praat had dit in Wenningen waar je dit nou er net mee bent en dat neebouwd worden moest. Nou, dat doet wat mij een mensen. Want jouw huis is net alleen maar een ding van stien. Maar dat is toch een stuk beleving. En daarom vond ik dat. En herinneringen, ja, beslist. Dus vandaar dat ik dit noem heel bijzonder. Nee, maar dat koers soms. Dat is soms zo wijs. Ja, de burgemeester Beekmanlaan heeft stille huizen, hoge bomen. Dat is echt een tijdsbeeld. Gewoon een laan, hoe zou het komen? Dat ik er altijd stil blijf staan. Ja, akkoordjes eventjes. Die grijze huizen rechteraan, ze zijn niet eens zo mooi. Maar Dat vind ik kan. persoonlijk wel heel erg mooi. Burgemeester Maar toch, Beekmanlaan, die karakteristieke stem van Wim Sonneveld. Onvregen, en dat zie je op het lijstje van mijn gast van Joert. Want in deze 1 op 1 hebben we te gast Melle Leestra. En hij vormt zo'n 2012 trouwens al een duo met Jelle. Past mooi bij elkaar. Ja. De ene doet wat meer met de teksten door, is wat meer muzikant. Maar het klopt het aardig bij elkaar. En ze komen mij
Na een voorstelling, die heet Safir en die zal dit weekend gepremierd worden. Ja. Heel slecht Nederlands, maar ik vond hem wel grappig zo. Ja. Vanaf we de voorstelling praten die melden. Ja, prachtig dit. Hè? Ja. Ja. Ja, dit is echt prachtig. Volle nummers van Wim Sonneveld, hij naar Oerzet, die hem broeken in de voorstelling. We broeken dus het dorp vanzelfs. Want bij Wim Sonneveld zeggen ze altijd weer het dorp. Maar daar wordt u eigenlijk altijd vregen, jongen, je het dorp even. Als je het net nog een krijgen, waar weer dwarp. Hè? Ja, correct. En we zongen nog een lied van hem, dat is... dat wij verschillen van elkaar. En dat hebben we gewoon in het Nederlands litten. Want we hebben ze net alle jaar oerzet. Het is net vol slijmfriestalig. Nee, het is net vol slijmfriestalig. Ik denk dat we van de 16 of 18 noemers... dat er 5 of 6 binnen die het in het Nederlands blijven binnen. Gewoon omdat de tekst te mooi is? Ja, of zo? omdat het te mooi is. Ik te eigen voor die persoon. En we hadden wel een beetje een eigen draai, jongen. Maar die tekst is zo mooi. En we zongen bijvoorbeeld ook een lied van Hans Dorrestein. Lente. Nou, zet dat maar eens oer in het Fries. Dat zou ik net kennen, laat ik het zo zeggen. En daar hebben we ook net eens over bedoeld, want dat is gewoon zo mooi. En nou ja, het is een blijst uit de kleinkunst, van de Nederlandse kleinkunst. Dus daar moet ik een paar Nederlandstalige lied niet zetten. Ja. Als je het in namen googelt, komt er constant achter Jestrum te staan. Ja. Is een woordpiek en een 100% Jestrum. 100% Jestermer. Ja. Wat voor bijnaam had Jestrum eigenlijk? De snierskeppers. De Snierskepper. Ja, Jestermer, dat ben de snierskeppers. Ja, ja. Ooit onwagen het dwarp te verlitten en dan de verrood in te loeken? Nou, ik ben net zo'n verraad in Loeker. Nee, we hadden wel eens overdacht, we zouden nog wel eens een mooi, nog wat een vrijer plakje, wie waren ik best heel mooi, daar gaat het net om. Hadden we wel eens overdoeld, maar dat had een bepaalde reden. En, maar echt de verraad in Loeker, nee. Ik ben, maar dat een keer ben ik wel wat een huis heen, ja? Ja. Honkvast. Ja, honkvast, dat is een mooi woord daarvoor. Ja. Wat voor jeugd wiert in Jestrum? Klassiek Klassiek en cliché, gewoon plattelands, dwarpje. Ja, het is een lidsdwarpje, ja, correct. Ja, heel gewoon. En ik hier hele leven ouders, we hadden heel goed gewoon thuis. Maar heel gewoon. We waren in een lidshoeske, gaskachels en ik weet nog wat het is om bloemen op een ruiten te hebben naar het vrije, om samen te zeggen. Maar we gingen het gewoon heel goed. Maar ja, zelfs volle meer mensen in die tijd, denk ik. Ja, nou, gewoon. Dus hij die werken, die hier last van de regen, die in de bouw zitten, dus haarkeurt. Hele dagen aan het werken als bouwkundig tekenaar. We gingen verder prima, maar dat weer geen overdreven luxe of dat soort dingen. Mijn huisvrouw. En en daar had ik denk ik ook wel een beetje dit wat van mij kregen. Dus mem kon heel mooi voordragen. En dus mem die mocht wel graag eens even een stukje opvieren op een bruiloft of dit of dat. Of bij de vrouwenvereniging, hè, dat hier toen nog. Die weer net benauwd voor het podium dus? Die weer net benauwd voor het podium, nee. En dat had ik denk ik wel wat van dus mem mij kregen. En ook die liedjes, als we thuis weer mem hier in Protte de radio aan, dus hij weer net zo'n muziekman in die zin. En dus mem hier een soort radio aan en dan hadden we dus dit soort vestjes en arbeidsvitaminen vroeger. Ja, dat weer redelijk breed. Hè? Ja, dat weer wel breed, maar toch. De Wim Sonneveld noemen ze ervoor wel uit dus. Ja. Maar zoals ik zei, dat weer tussen, daar waar ik over praat. Dus men vond dat echt mooi. Die hier aardig ging, toen dat ik ermee aan de gang weer. Dus ja. Ja, wat hebben ze nog meekregen? Nou, mijn heid is helaas al zo'n 28 jaar links stonden. Die is net zo oud worden. En dat is op zich wel mooi, omdat dat verhaal bij het dorp. Dus hij vond dat altijd prachtig mooi. En toen ik mijn gitaar spelen begon en zei, nou, dat is net heel ingewikkeld te spelen. En ik vond dat mooi, want wie van Wim Sonneveld verzeld. Want dus hij vond het prachtig dat ik dat dan zang. En, dus hij had wel voor hem optreden? Ik had wel vestjes voor hem zang in die tijd. Maar hij is dus al in 94 gestonden. En nou ja, toen wie ik eens nog maar krijgt wat aan de gang. Maar in de laatste 80 jaren de talentenjachten van Omroep Friesland hier staan nog. In de Fjouwe theaters in Friesland en de finale in het balwerk in Dokkum. Het rondreizende circus. Het rondreizende circus, ja. En dat had er nogal wel mij kregen verzeld. Maar mijn echte liedjes schreeuwen, dat vond er wel mooi. Daar weer er ergens wel grutskop. Een bouwvakker? Ja. Ben je stoere jongen of net? Of? Nee, dat voelt wel wat thuis. Hij is weer wel een gevoelige man. Maar wel een... hij hier wel een persoonlijkheid. Ja, absoluut. Echt woordpieker? Ja, in die zin wel. Ja, die weer voor net benauwd om samen te zeggen, maar dus hij weer een rijstige man. Hij weer een heel protte voorzitterswerking van alles en al. Die een echte veldman. Jij ziek. Belutsen. Ja, zeker. Ja.
squalbestuur. Dat wie echt een proot inzet voor squalen in Jestrum. Dat er bleu en dat soort dingen. Dus hij wie inderdaad heel maatschappelijk beluts. En men treden wel eens op, maar we Ja, op gelegenheden. Ja, maar Ja. als gezin staan we echt midden in de meerschap. Ja, zeker. Ja. Ja, dus mij maakt mij van alles, zoals ik zei, met vrouwenverenigingen en mijn bazaren organiseren. En ja, absoluut. Het weer net zo dat die altijd toeziet of zo. Dus hij werkt een heel soort onderwijs. Ja, mij van alles en nog wat. De werkers bij een woningbouwvereniging. Ja. Maar hast je ooit in je jeugd, of misschien wel recent, hoe wagen om professioneel te gaan met festjes en optredens? En... Nee, daar ben ik heel eerlijk in. Dat wordt me vaak vragen, of u's van, moet je me nog van bestaan? Ik zeg dan altijd, dan moest ik aardig zonniger als nou. Ja, hij was van het bestaan, ja. maar ik kan me wel voorstellen dat je ooit op zo'n twasprong steen had van welke kant wil ik op? Met mijn opleiding en met mijn leven. Dat klinkt zwier, maar hast je ooit wagen om iets creatiefs te doen? Ja. Wat even plat te zeggen. Ja, dat in die zin wel. Nou is het zo saai. Eigenlijk ging ik altijd wel een beetje, dan wil ik wel naar de Kleinkunstacademie. Dat ging ik als jongen, altijd wel graag willen. En dat had me dat keert wat ik strakjes zei, hè, dat hong vast. Die stap, die dus eigen jongens, soms samen te zeggen, nou heel makkelijk meidje om ergens oors heen te gaan of wat oors te doen. Ja, dat had me altijd wat weerhouden. Wat dat een keer dan. Want dan hier naar de grote stad. Dan hier ik naar de grote stad, maar ja. En ik had dat nooit, ik had net dingen. En ik had er echt geen spijt van, dat net. Maar ik ga daarna wel op amateurbasis een heel cursussen volgen. Ik ga in Grains en cabaretcursus dienen. En ik ga wel toneellessen volgen in Drachten. Wie is dat dan nog? Dus ik had er wel altijd heel wat met doen geweest. Maar nooit op professioneel niveau. Nee. Die cabaretopleiding, hè? Broekst dat nog steeds of net? Want dit is Veskes, dat is een soort van cabaret. Maar cabaret is natuurlijk als de stand-up-achtige... Ja, de grappenverteller om zo maar te zeggen. Humor is wel belangrijk voor die. Ja. Maar op een echt cabaret-achtige manier of niet? Nou, ik improviseer een soort. Ik maak graag op een zaal inspelen. En tussen de liedjes terug, dan ontsteert dat. Even een opmerking. Ja, even een opmerking. Maar ik had dus echt together met mijn zusje hebben 2 of 3 cabaretprogramma's dienen. En dat weer dus echt, mijn sketches zit ik wel een paar liedjes tussen. En dat weer beheeg en beleeg. Maar dat is inmiddels ook al wel heel wat jaren lien. Maar dat hebben we mijn heel soort willen dienen. En heel eigenaardig. Daar hebben we op verschillende plekken door de provincie spelen. En als we nog eens ergens komen, dan wordt er nog wel heel vaak gevraagd, doe je hem dat? Nou, dat weer toen zo mooi. En nou ja, waar weet dat nou wel eens. Maar dat had ik altijd heel mooi van. Want hoe kwam bij die zus is in zus. Ja, maar ja. Hoe kwam je hem op om zo'n vaststelling te... Nou, dat weer eens een beetje mijn idee. En om dan heel alleen, of dat griesde me jongen, dat weet ik net. Maar mijn zusje had, zeker qua toneel en alles, had die zuiver nog wel wat meer talent als ik. Een erfenisje van mij. En die lieken dat echt prachtig. En dan kist ik dingetjes te jaren doen, samenspraakjes en dat soort zaken. En toen ben ik begonnen te schreeuwen. En ik schreeuw altijd al dingen op. En ik ga de hupsakee words zit zo wat vol. En toen hebben we dat post-it ontekeningjes, meidje. Als er wat in het zin kwam, wat opschreeuwen. Nou ja, en zo hebben we dus een programma in elkaar gezet. En dat spelen we dan in de Bopperseel van het commissiehuis in Nijgeer. En... reclamemeidjes vanzelf en dat gingen we 3 keer vol. Er kunnen 80 man komen erin, mocht net meer in als van de brandweer. Maar dat kregen we 3 keer vol. Nou ja, en toen hebben we echt nog wel op verschillende plekken spelen. En toen raakte mijn zuster dan zwanger van haar man. En ik zei het laatst net, ik zei dan raakte mijn zuster iedere keer zwanger. Toen zei ze meer haar hoor, maar... toen, dan houdt het op. Ja. Nou, en toen een skoft later hebben we het nog een keer spelen. Dus we hadden in elk geval 2 programma's dingen. Weer prachtig mooi. Maar zij treedt dus net meer op? Zij speelt bij Dus Nierskappers, de toneelvereniging in Jestrum. Ja. Daar kan ze haar creativiteit mooi in kwijt. Is het een dynamisch dorp? Gebeurt er een protte?
Het is Lieds, hè? Het is Lieds, ja. Maar de Oorwan schoft toch best wel wat. Er is een nieuw bestuur van Dwarsbelang en dat bestiert dit jaar 100 jaar. En daar zitten een paar creatieve mensen in. En we hebben van allerlei activiteiten het Oorwan hier wel wat aan. Schoft alleen hier we, dat namen ze dan het rennen vuurk. Het weer doel dan om daar bij de Marom en zo dan op kampvuren en op 3 of 4 verschillende plekken liets optredens te hebben. En dan met groepen in de ronde te rennen. Dat weer krijgt in die droegte, dus dat mocht net teruggingen. Hadden ze dat een schoftje opschoot. En dan ben we, ik denk dat het nog 3 weken in, dat is 4 weken in. En op verschillende plekken in het dorp. Nou, ik hou op een plakje mooi in een soort tuinhoesje zetten. En dan kon het publiek op strierbalen ervoor zetten. En in het kerken, wie ik al te jong verhalen vertellen. En zag je eens op 4 verschillende plekken muziek en verhalen. En dat was wel heel mooi. Nou, en Oorwan is zaterdag voor een week, 5 november, had Pieter Wilkes optreden in de beroemde Phoenix. En dus dat weer ik heel slagen. Dus dat gebeurt in december wat. Maar dorpsfeesten 1 keer in de 2 jaar, dat zijn de hechtepunten van het dorp. Hè? Ja. Net elke keer? Nee, net elke keer. Och, hey. Nee, ja, dat komt misschien, dat wordt wel heel vaak vregen. Het kent net elke keer, maar ja, het is echt maar iets. Hè, Ja. dus. Melle Leestra, hij is onderdeel van het duo Melle en Jelle. En zij brengen prachtig mooie Nederlandstalige en Friestalige versjes. Zeker ook in hun nieuwe voorstelling. Die dit weekend in Baron Theater De Peen, zit ik er maar even bij, Grazer Peen, in première gaat. En de voorstelling had de naam Safir mij kregen. Ja, eerst maar even hoe dit noemen. Ja, prachtig. Ja, ik vind het prachtig. Ja. Zit hier nog een verhaal achter? Nou, dit is dus zo'n nummer wat ik straks zei, wat dus wel vaak in arbeidsvitamine draait worden. En Beetje de soundtrack van de jeugd eigenlijk? Ja, een beetje de soundtrack van de jeugd. Alhoewel dat verhaal wat je erin beschreeuwt, ik ben echt geen beauty king. Maar het weer nog net zo dat ik daar zo onder gebukt ga. Maar de inval van dit liedje en wat ik hier zo prachtig mooi vind is die solo van die blazers. En ik ben ook wel echt een liefhebber van de blaasmuziek. Ik ga jaren bij Jestrum in een fanfare spelen, Joost Wiersma. En Wat spelest? Ik speel eerst alt en later hoorn, waldhoorn. Hoe dat was? Ja, dat ging heel aardig. Ja, Dat is redelijk beskieren met hoe die eigen, vooral die instrumentale... Hoe mijn instrumentale kwaliteiten. Daar ben je eigen woorden van. Nee, dat is beslist weer. Daar mag Jelle van gaan. Maar let ik het dan zo zeggen, ik kon in die tijd zakken nablazen dat ik wel eerste partij spelen bij Joost Wiersma. Nou, en dat is dan beslist. En dan had ik mijn heel soort wel altijd dingen. Maar, en dat vind ik hier in dit liedje echt zo mooi. Echt dit stukje beskierende partijken van volgens mij is een bugel. Het is heel mooi voorzichtig. Ja, en die inval, die mooie gitaarpartij, die voorzichtige stem. Ja, dit ga ik altijd prachtig vonden. Ja. Schets een beeld van jezelf. Jestrum, vertrouwd, Kleinkunstacademie, moi. Ja. Misschien wel wat de 4 voet, gevoelsmetig. Best ooit de wereld in stapt, met reizigen of naar concerten of op welke manier ik dus denk van, nou wil ik toch eens even in, ik zeg maar wat, Spanje, Thailand, Amerika. Nee. Ik ben echt net een reiziger. Het is net van dat ik al liedjes kreun, ga net op vakantie. Want ik ben net een reiziger. Waar ga je heen op vakantie dan? Als het Woldoost? We gaan Orman in december, ga ik mij zoals de zoon hebben op een motor naar Duitsland West, het Sauerland. Nou, dat is wel dat is toch best al wel een voort. Ja. Dan vind je het ook wel nog? Dan vind ik het ook wel weggenomen. Maar dat weer wel heel mooi. En wat dat gaat, dat zou ik best nog wel eens wedwaan willen. Maar ik ben net iemand die op het vliegtuig stapt. Ergens heen of zo stap ik net zo gauw in het vliegtuig ook. Nee, ik ben wel wat honkvast. Ik maak me heel graag hier in omkritten in Friesland en Greensland. Om je heen te zien en daar geniet je van de mooie dingen. Dus ik ben net iemand die de verhaal in loopt. Maar wat concerten en dat soort dingen nog belangrijk. Eigenlijk van jongs af aan altijd wel heel soort naar theater te gaan. Bedoel je dan Grains, Ljouwert? Ja, Grains, Ljouwert, Drachten, inderdaad. Maar ik wil de liedste dingen. En doen we jong wie en ik ga nooit zo'n discotheek herinneren west of dit of dat. En mijn vrouw ook net. Maar we gaan heel graag dan naar dat soort dingen. En dat hebben we het nou wel eens over in die tijd. Of in de Kalm zitten. Maar een 40, 45 man bij Bert Vissers in de voorstelling ooit. En dat soort dingen, dat dienen we. En ik heb een heel prachtig cabaret en dat soort dingen, jongen. Ja. Dienen we, zei het? Net zo volle meer? Nee, minder.
Ja, minder. Ik weet eigenlijk net zo heel goed waarom. Nog Maar- lekker thuis. Ja, lekker thuis, ja. Misschien te fietsen, ik weet het. Ja, wat nou, ik mij graag keurie en dit en dat. Maar Hiken, hè, nemen ze dat zo. ja, oh, nemen ze dat hiken? dat is helemaal hip, dat is helemaal hip, ja. Oh, dan ben ik helemaal hip. Dan keur ik net, maar dan hike ik. Ja, sorry eens even hoor. Nou, dan moet er nog maar eens een liedje voor komen. Maar nee, wie gaan nog net heel vol meer naar het theater. Maar ik zie je wel eens wat dingen uit. Bijvoorbeeld voor 2 december, dan gaan we naar Alex Roeka. Dat ga ik altijd heel mooi vonden. Maar in het verleden hebben we dat wel een heel soort dingen. Maar op een of andere manier, ja, dat wordt toch dan wat oors op een of andere manier. Maar we gaan straks al even door de media. Maar de kwestie wordt een hele grote dingen. Een opzichtje en ja, je hebt ook bezigheden. Dus dat bleef er gewoon wel eens wat bij. Ja. Even naar Safir. Hij heeft nog lang nagedacht hoe de titel van de vaststelling. Ja, van de naam is. we hebben heel lang nagedacht. Want we konden eens net een goede titel bedenken. En toen op een medje, toen appte Jelle me, hij zei ik ga een titel volgens mij voor het programma. Ben je op, eruit, klaar. ja, op een fietsonderwijs netwerk. En toen dacht ik Safir. En nou, het is Safir. Hè? Dus het wie echt nog Safir, want het had een heel schof door voordat we echt een beetje wissigheid aankomen. Nou ja, nu kunnen we wel wat plannen, want we willen dat het nou wel trok in kan, dus dat weer. En nou, dat staat ook in de omschrijving erop. En het ben ik pereltjes van liedjes die we uitkozen hebben. Nou, Safir is een edelsteen, dus we zijn dan door Safir. Daarom staat het er ook mooi in blauw op. Ik dacht dat de huizen vast toen uit. Ja, daar is wel een uitdacht, ja. Ja. Ooit waren trouwens ook nog zelfnoemers te schreeuwen voor deze vaststelling. Nou, er zitten dus ook wat eigen nummers in. Oh nog. Ja, er zitten wat eigen nummers Ik in. dacht alleen covers in, maar dat. Nee, net alle keer. Nee, Oké. er zitten 5 nummers in die van uzelf binnen. En die hebben we daarvan hebben een paar wat in oude jas gegetten. En daar ben ik een paar die we gewoon met gitaar en bass doen. Hoe ontsteert dat? Was je beiden of is het toch een van de 2 die mijn idee komt dan? Nou, ik kom eerst met de tekstideeën. Ja, en dan gaan we together zitten en dan ga ik wel een beetje een melodietje, want als je aan het schreeuwen bent, dan ga je toch eigenlijk, ik had de mensen altijd wel wat een melodietje in hollen. En dan gaan we daar mee zitten en dat zong ik dan wat voor of ik speel je een paar akkoorden en dan zei het ja, nou, maar dan kent ik zo en dan kent ik zo. En dan maakten we daar met z'n beiden maakten we daar de muziek erbij. Wel mooi, hè? Dat hele proces. Ja, dat is wel heel mooi inderdaad. Maar welk idee ben je begonnen? Want ik kan me voorstellen dat je zegt van, nou jongens, je visualiseren dat je hem in die zaal steert met je beiden. Ja. Wat voor jou met die meesten meekrijgen? Ja, een paar vestjes bij elkaar aan. Ja, een paar vestjes Of bij is het elkaar. dat ik gewoon? Ja en nee. Het is echt. Nou, we willen die sfeer die we oorzaak hebben. We zijn ontspannen op het podium. We hebben net alles strak geregisseerd en dat het precies samen maakt. En stel dat ik een keer een verkeerd akkoord omslaan wordt, of ik verzem mij een woordje in lied dat dan de vaststelling misleerd is. Dat jet ik wel een beetje buus. Dat vrije op het podium, nou ja, dat zit me dan soms ook wel eens in dat opzicht. De waas is een groot woord, maar dan gaat het wel eens correct even oors. Nou, dat jet buus. En op die wijze heb ik echt bezocht om die vaststelling te maken. We hadden teksten tussen, om de noemers te verbinden, om wat over de noemers te vertellen. Maar nou ja, zoals ik zei, had er een beetje reactie in de zaal. Dan, er zit altijd een stukje humor in. Maar we hadden de première, of zo ik zei, nee, de try-out gewoon. En daar zit een zaaltje vol, een eetcafé vol. En als dan die vibes uit het publiek feelst, dan reageert op gewoon dingen en dan reageert het publiek. En dan haast gewoon een hele noffelijke jong. Ja. Is dat het gewoon? Een noffelijke jongen Een met mooie vestjes? noffelijke jong met mooie vestjes, ja. Net altijd Ja. ingewikkeld. Nee, net altijd ingewikkeld. En ik vooral om mezelf een heel soort willen te beleven. Want dat is, ja, dat is het mooiste wat er is, om in die spotlights te staan. Daarom is het voor ons ook best heel bijzonder dat we nou echt in theater staan met een eigen programma. Want we hebben op allerlei verschillende... Wat dan de Scode waren nog? Ja, of, ja, dit is echt wat oors als de Scode waren. En daarom heb ik zijn we wel graag daar. Nou, het is een heel mooi knus theaterke. En daar willen we gewoon echt onze voorstelling deelt zetten. En dan gaan we hopelijk de provincie in. En dan komt ze weer in de dorpshuizen en weet ik wat. En daar is niet mis mee. Maar nou, die première, dit gunnen we zelfs, laat ik het zo zeggen. Ja. Had je ooit schroom hoor, om een podium te betreden? Nee. Elk van jongens af aan al. Van jongs af aan altijd wel. Ik ken me nog heel goed heugen. Ik ben maar zo'n jonkje. En dan toen waren er vrienden van ons mem, die waren 25 jaar trouwd. En daar weer taken van der Meer, die daar verzels, die weer daar als conferencier. Liet ze taken. Liet ze taken. Is er helaas niet meer. Ja, helaas net. Nee.
En ik wie een jonkje van een jaar of 12, 13. En ik ging een stukje van Klaas Westra met Ted naar de Vleenderij, weet ik nou wel. Dat hier ik uit de holle leerd. En, want ze hier in zijn door mij stek wel mij, maar dan moest al even een stekje doen. Dus ik net eigenlijk van er meer van, nou ik wil ook graag een stekje doen. Nou tegen zei dat moet altijd wijzen, dan dat ik aan het kleren ben en dan moet de mensen wat drinken hadden, maar doet dan wel even. En dan stap ik het podium op en dan doe ik dat stekje. En dan, met Ted naar de Vleenderij. Ja, dat er dus mij zien vriendinnen naar de stad gaan. En dat er op het vliegveld en dat ze daar mij vleenen kon. En dat hij mij gang in het vliegtuig. En dat het spannend weer verzeild. Dat gang toch weer heel mis? Ja, het gang weer heel mis verzeild. En dan komen ze weer waarom. En dan zonden ze dan naar een nachtje. En dat was natuurlijk een heel oud stukje, maar toen zonden ze dan een nachtje en dan woonden ze dan met z'n beiden daar sliepen. Maar ja, dat kon net, want ze waren nog net trouwd verzeild. Dus de bedsplanken die moesten tussen. Nou ja, een heel verhaal, echt een heel grappig verhaal. Maar dan stapte ik het podium op en dan deed ik dat. En dat heb ik altijd gedaan. Ik moet eerlijk zeggen, ik vond het altijd mooi om even in de belangstelling te staan. Ja, zei eerlijk mag ik wijzen. En gelukkig maar, want gaan wij hier mensen om mij te praten die een podium bestaan. Nee, precies. Mensen die drang in ieder geval hadden. Ja. Zeker een mooie noemers te doen. We hadden alleen een pik in hem. We gaan nou ook draaien, Wim Sonneveld, maar dan Jim uitviering. Ja. Het dorp, ja, het lijkt voor de prachtig noemer, mooie tekst. Ja. Dit dorp, dat is wel mooi om even te vertellen. Ik had het oorzet in het Friesk. Dus hij vond het altijd een prachtig liedje en ik zong het dan voor hem. En in 2000 weer Semmer 2000 verzeild. Gisteren hier ik daar een lidse reunie van mensen die ooit gisteren verlitten hier om naar het buitenland te gaan. Kwamen wij waarom. En er waren mij vragen dat ik daar dan wat vestjes jongen word. En voor die gelegenheid had ik het oorzet in het Friesk. En zo is het op de eerste cd kan. Dus heb ik nog een oude kaart, daar heb ik nog witte vaak op praat. Hij is van Jistrum, Jerenlien. Dominee in het zwarte pak, de tjerkenmeis in zadeldak. Het is misanij wat ik hier vind. Het dorp, ik weet nog goed het weer, met de oude moenestie, het winkeltje van Dirk van Delle. Het dorp, jawel, we kennen het van Wim Sonneveld. Origineel komt uit Frankrijk. Maar in dit geval uitviert. Ze zijn net de eerste, maar wel op een hele mooie manier. Dit is een Melle Jelle of is dit een Melle Leegstra? Dit is echt nog de Melle Leegstra, ja. Dat is nog Melle Leegstra solo. Zit er even nog uit te denken. Maar ik denk dat het wel een jaar of Santje en 18 lien is dat dit opname is. Ja. Maar het had nog steeds wel een plak in de nieuwe vaststelling? Het had zeker een plak in de nieuwe vaststelling, ja. Maar dan maar een heel mooi piano-arrangement erbij. Dus jou wordt er weer een beetje een oreninvulling om. Maar dit lied, daar komt net omheen. Nee. In je try-out hoorn, hij daarna nog gewoon knip met plakken met die vaststelling? Of eerlijk, juist de bevestiging dat het wel oké is? Ja, nou eerlijk zijn wie dat het wel wat. We gaan er best wel heel serieus over nagedacht. Ik wat dost in de volgorde van de nummers, hoe bouwst het op, wat dost er tussen, de verbindende teksten. Zo vol mogelijk wat op papier zetten om te voorkomen dat ik veel te volle praat. En dan gaan we dat, zijn we er echt wel serieus over nagedacht. En wie had bracht, zijn we het betocht hingen en de reacties waren echt heel positief. Daar waren we heel blij mee dat jouw energie en we gaan vanzelfs dan wel even een paar dingetjes die zeggen, dat moest toch even oors of dat krijgt even. Maar geen grote dingen of zo. Het is net zo dat we er een beetje van schrokken zijn en dat het oors moest. Gelukkig net, maar we hadden er heel volle zin om het jaartje november echt jaren te laten doen het wat grotere publiek. Ja, binnen grillige tijden, hè? De wat grotere theaters, je hebt hele wisselende loon qua publieke belangstelling. Ja. Iedereen rent fantastisch, de oren rent niet. Nee. Ja, daar kist hoe ik nog geen zinnig werd hoe zitten natuurlijk. Maar nee. Het is een gekke periode. Ja, dat is het zeker. Maar ik moet eerlijk zeggen, we zijn nog al een 70, 80 kaarten in elk geval al kwijt. Dus dat is een mooi begin. En ik hoop dat er nog een bosje bij komt. Ja, maar een lege zaal gelukkig net. Nee, net een lege zaal. Tenzij de pandemie toch wel... Ja, nou, dan komt er wel heel hut om mijn hoeken. Nee, dat hoop je net. Nee. Nee. Dat ben bijvoorbeeld de plan. En je moet bij echt de provincie ermee in. Dus eigenlijk een jongensvullend programma. Ja, wie hoop je dat er, de dorpshuizen, gelegenheden binnen, dit is benaderen en zeggen van, nou, kom bij dat programma buizen, want dat is, voor ons publiek, willen we dat graag jaren. Het kan voor ons optreden, laat ik het zo zeggen. Ja.
Voor de rest nog grote ambities, ik denk het haast net. Gewoon lekker. Nee, geen Ook grote niet- ambities. Nee. Maar nou ja, we heel graag dat we met dit soort dingen wat teruggaan. En we zijn echt zo'n programma kennen we in een van de tijd ook ontwikkelen. Kist bij mij eens wat nees beginnen en zeggen, nou, we wisselen hier weer eens wat. En zo kist het echt heel lang broeken. Ja, wat ze zei ik van de radio links of op YouTube, op internet. Daar steekt oh, dat is een mooi nummer, dat is een mooi nummer. Ja. Ja. Dan worden we het listje voor de volgende vaststelling al heel in de hollen. Net hielden al het lesje nog, maar al wel gewoon nummers. Hè, gewoon die we nou eruit laten hebben. Want we hebben best wel maar gewoon aan de gang geweest. En dat we zeiden, nee, het is het toch net. Dus die hebben we een kantlijn. Sommige daarvan kunnen we misschien toch nog wel eens broeken. Maar ik hekkel wel weer oren in de hol. Ik denk, oh ja, dat is echt mooi. Ik wil heel graag nog wat als doen van Maarten van Roosendaal bijvoorbeeld. En dat ben ik, dat is echt wel heel bijzonder. Dus daar ben er nog zoveel een prachtige noemers in de kleinkunst. Dat we wel wat mee kennen. Dus we krijgen vast, er komt vast nog wel een vervolg. Maar we willen eerst dit zijn in de provincie te brengen. Ja, kan ik me heel goed Ja. Voorstellen. De première komt er gewoon. Maak je maar even schaamteloze reclame zoeken. Ja, bij deze. Nou, bij deze. Ik zou zeggen, Melle en Jelle. Waarom moeten we daarheen? Ja, waarom moet je hem daarheen? Nou, je moet naar Melle en Jelle, maar het programma Safir om dus te jaren, hoe prachtige kleinkunstliedjes dat er binnen in het Nederlands, maar hoe mooi dat zij klinken kennen in het Friesk. En vanzelf zeker de klassiekers van Melle en Jelle zelf om te beharken. Die hebben een prachtige jongen, dat ken het ons. En ik zit erbij komende zaterdag. Komende Dat ben zaterdag. je woordpikken, hè? Ja, Dus, zaterdag, hè? Zaterdag. In het Brontheater in de Grazerpijn. Ja. Hoe laat begin? 8 uur. 8 uur. Ja. En wat kost het? De kaarten kost je €15. Die ben via het theater te bestellen, barontheater.nl. En voor die zaal die zaterdag met je denken van ik wil er nog heen, gewoon komen. Onder de zaal ben dan vast misschien ik nog wel een PR-kaarten te keer. Ja, en dan was even contact opnemen dus Ja. bij het theater zelf. Ja.